We vissen vandaag een dag hier in Nederland aan de Waal. En wat is het hier prachtig zeg. Groot wild water. Sterke vissen. En we gebruiken vandaag een hengel uit de Solid serie. Een hengelserie die al heel lang op de markt is gebracht door Cresta. En die dan niet direct wordt gebruikt voor het wedstrijdvissen. Maar wel door de mensen die een hengel nodig hebben waar het uiterste mee bereikt kan worden bij het vissen op rivieren. En dan denk ik aan vissoorten zoals brazems en vorens, van die hele grote, maar zeker ook windes en natuurlijk ook barbeel. De hengelserie bestaat uit 3 hengels, vanaf een 3,30 meter tot aan een 4,20 meter, met maximale werpgewichten oplopend tot wel 250 gram. Kortom, hengels waar je alle omstandigheden mee af kan dekken als het erop aankomt om heel zwaar te moeten vissen. Wanneer we de hengel van dichterbij bekijken, valt direct op dat hij is uitgerust met hele grote, hele sterke ogen, dubbelpotig, geschikt voor zowel nylon als gevochten lijnen. Een mooi lang handvat, zodat ook grote, zware korven, en dan praat je over korven van 150 gram, plus nog het voer, gemakkelijk en comfortabel ingeworpen kunnen worden. Het startoog staat op de blank, waardoor die ook gemakkelijk opgetuigd mee te nemen valt. Maar het echte geheim van deze hengel, waarom die specifiek geschikt is voor het vissen op de rivieren, zit in de meegeleverde toppen. Vol carbon toppen, slow taper. Dat wil zeggen, ze hebben een mooie buiging over bijna de volledige lengte. En dat zorgt ervoor dat ze mooi met de deining mee kunnen bewegen. Dat de korf goed op de bodem blijft leggen en dat je heel snel een terugval aanbeet goed kunt zien. Extra stevige grote ogen en het topoog is voorzien van een extra versteviging, zodat zelfs bij de zwaarste korven er geen problemen kunnen ontstaan. Weer zo'n terugvalbeet, hè? Door de stroming komt er een bocht in je lijn en de vis haakt zich op het korfje. Nou, korfje, in dit geval 90 gram. En op dat moment komt het korfje los van de bodem en valt je top terug. Je zult begrijpen dat je hiervoor geen hele subtiele top nodig hebt, maar juist een top die goed omgaat met heel veel druk. Zes maden op een haak 10, 2200ste onderlijn, fluorcarbon. En het voer goed hard aangeknepen. Zo, daar gaan we weer. Bij het ontwikkelen van deze hengels is bewust gekozen voor een wat lagere carbongraad. Dat maakt de hengel iets zachter, maar ook veel sterker. Voor deze visserij met grote vissen en zware korven heb je gewoon een robuuste hengel nodig, maar die ook een beetje meegeeft wanneer je een hele grote vis aan een zware korf hebt hangen. En dan is een carbonsoort uit de middenrange eigenlijk beter geschikt dan high-end. Dat zorgt er tevens voor dat de hengels een aangename prijszetting hebben. Boem, die trok door zeg. Ja, dat is een mooie vis hoor. Is het ook mooi hè, dat vissen op de rivier. Zo. En ik denk zo te voelen dat er de snoek weer aan zit. Ja hoor. Oh, hij komt los. Kijk eens. Een aantal jaren geleden een zeldzaamheid. Maar nu kun je ze met enige regelmaat toch vangen. In Nederland. Nazes, blauwneuzen,
Wimbas, hoe je ze ook noemt. Prachtige sportvissen. Een absolute meerwaarde in onze wateren. Op naar de volgende vis. Wie weet weer een blauwneus. Om nog even terug te komen op de toppen. Er zijn in totaal 4 verschillende toppen. Die passen op elke hengel uit de serie. De allerzwaarste is een 6 ounce. Gevolgd door een 5 ounce, een 4 ounce en een 3 ounce. Nou, die 3 ounce tip die gebruik je op momenten dat het wat minder stroomt. Of als je bijvoorbeeld een keer tussen de kribben wil vissen. Maar vis je op de rivier met echt zware korven, 100 gram en meer. Ja, dan zijn die 5 en 6 ounce toppen absoluut perfect. Dan de hengellengte. Vanaf 3,30 meter tot 4,20 meter. De kortere hengel, 3,30, 3,60. Ja, dat zijn ideale hengels wanneer je niet al te ver hoeft te vissen. Wel met grote korven, maar waar je ook niet heel veel obstakels hebt. Vis je hier in Nederland op de Waal of in Duitsland op de Rijn, de Elbe, de Donau. Ja, kies dan voor de 3,90 meter of zelfs de 4,20 meter versie. Daarmee kan je wat verder gooien, heb je meer controle tijdens de drill en kan je simpelweg de korf met of zonder vis wat gemakkelijker over de stenen halen. En dan is een langere hengel dus absoluut een meerwaarde. Er vaart nu een schip voorbij, dat zuigt enorm veel water uit het kribvak. En nu is het moment dat je dus gebaat bent bij een zware tip. Dus die goed omgaat met de lijndruk. Zodat je, zoals nu, tijdens het voorbijvaren van de boot gewoon nog een beet kunt zien. Een heel dun, fragiel topje heb je niks aan met deze omstandigheden. Nu komt het water weer terug het kribvak in, het schip is voorbij en je ziet dat de lijn zich als het ware ontspant. De top blijft mooi rustig. Op welk moment dan ook, tijdens het voorbijgaan van de boot, zou je de beet goed hebben kunnen zien. Dankzij het gebruik van de zwaardere top. Dan nog een tip over het ingooien met hele zware korven. Daar waar je gewoon bent om een klein speedkorfje mooi strak over het water te gooien, is dit wel even andere koek. Een hele grote zware korf met veel weerstand vraagt om een iets aangepaste werptechniek. Houd sowieso de lijn buiten de hengeltop zo'n meter lang en slinger de korf eerst rustig naar voren, vervolgens naar achteren om hem met een lopbeweging in te gooien. De korf is zo zwaar dat wanneer je er extreem hard druk op zet tijdens de worp, alles afbreekt. Ik vis met een 1000ste gevlochten lijn met een voorslag van zelfs 3500ste. Dat vraagt ook nog om een rustige manier van ingooien. Bij het vissen op een rivier weet je het maar nooit. In dit geval zijn we aan de Waal en kan je kiezen uit het vissen tussen de kribben, ondiep, iets dieper of in de volle stroom van de Waal. En van tevoren weet je het echt nooit waar je moet zijn. Natuurlijk kan je de grootste vissen, met name de barbelen, vinden in de stroom. Maar ik kan je zeggen, er zijn ook prachtige visdagen te beleven, heel ondiep tussen de kribben op hele grote winders. Kortom, wanneer je geïnteresseerd bent om deze visserij te gaan doen, zorg ervoor dat je een hengel bij hebt waar je alle kanten mee op kan. Sterk en robuust genoeg om de grootste korven met veel lijndruk in de rivier te vissen, maar nog steeds een beetje actie in de blank om ook, wanneer je ondiep en in het stilstaande water op winders vist, een mooie sport te beleven. Kortom, een hengel uit de Solid Power River serie is de juiste keuze wanneer je deze visserij gaat beoefenen.